programma ziet er zo uit. We krijgen steeds eerst een hele kwarte inleiding op een boek van ik zal maar zeggen, een recensent. We krijgen dan een peteer met de schreeuwer van het boek, dat doe ik. En de schreeuwer had ik 2 filmpjes uitzocht die even zien wil, zien litten wil ik. En we hebben het over haar zullen, in verband met het boek of in het verband met de schreeuwer, dat zie wel hier wel. En dat die 3 keer zo achteren waren. En wij zullen nou beginnen met het eerste boek, Een kop als een almanak. Een kop als een almanak van Elske Schotanus hier. Maar voordat we met haar in peteer gaan, wil ik het woordje aan Sigrid Kingma. Je kennen haar misschien als belangrijk bestuurslid van de club waar nu Scanumodu uit voortkomen is. Of misschien als recensent van het Fries Dagblad van Benneboeken. Ja, klopt toch? Ja, dat klopt. Sigrid. Oké. Water in Friesland. 2 letters. Je weet het vast wel. Een mens moet staren gewoon een kop als een almanak ha, zei Sjoerdje. En zo weer de boektitel van. Maar daar hield de ziek toch net op. Een kop als een almanak is net een vergelijking met een Oorfries boek. En daar toch misschien ik wel namens de intrigerender. Het is een familieskiedenis, maar het is net een historische roman. Liekemin is het een informatieboek over hoe het skippersleven stadig gewoon geen breed meer op de tafel kreeg. Een biografie is het ook net. Al krijgt de lezer toch stukjes uit een lapenkoer en het leven van Sjoerdje Hendricks te lezen. De wierheid leidt er tussenin. Dat geldt zowel voor de vorm als voor de inhoud van het boek. Door haar stadig gewoon dementerende mem naar het verliezen te vregen, beziek het Elske de levensrin van Sjoerdje op papier te krijgen. Dat gaat met happen en snappen. Door een combinatie van speurwerk en inlevingsvermogen krijgen de ondenkens van Sjoerdje een nieuw leven. De schreeuwer beschreeuwt Elske, maar Elske is ik de schreeuwer. Op verschillende plakken in het boek komen ze binnen. Die tik-tak-stiel, zal ik het maar nemen, is misschien in de vierde wat te vergelijken met, ik beziek je een vergelijking met Menskratten en Rattenmeesken van Trines Rimmersma. Dat is schreeuwer ik soms om de hoeken komt, om commentaar te gaan op het schreunen. Alle alinea's op een nij is het weer een verrassing, water on het wut is en waar het toe gaat. Nou is deze vergelijking een hele minne, want dit boek is net te vergelijken met wat voor boek dan ik. En dat is ik de kracht en de meerwaarde van dit boek. En dat is ik waarom dit boek de Gisbert Japiksprijs verdient. Bij een kop als een almanak is de verteller net al wetend. Die is nog heel tijd op zoek naar verhalen van het verliezen en beziek het mij vallen en hoe reinkomen een reconstructie te maken. Als lezer is er in mij, hoewel het net noodzakelijk is om het verhaal te begrijpen en om het verhaal te volgen, worst als lezer uitziekje waar het waar is en hoe de familie in elkaar zit en hoe die in de tijd passen. Ik ga zelfs een stambeam maken. Ik ga jet dat er meer mensen binnen die dat dienen ha. Je willen als lezer mij doen. Je wil mij uitzieken hoe het zit. En je krijgt er heel tijd meer nog in om er verder in te doeken. Die viertelijke van Sjoerdje, die is op de ziektocht net alleen nog een obstakel. Maar ik zou het een leidmotief nemen kennen. Intreffelijke bewuding, net pathetisch, net voorzichtig, maar kwad en raak beschreeuwt Elske hoe het de dementie tasslacht. Mijn puzzelboekjes, het bijhouden van notities, de kalender en meer hulpmiddels beziek het de skippersvrouw haar sterk te houden. Ze wil pervast net in een verzorgingstehuis. Werd de ondenkers ophouden, had ik de persoon op te besteden. Had het verhaal op. Het verhaal over skippersmeesken. Eens hele gewone meesken. Eens krijgt als je eigen adem of vooradem. Maar deze stieren net zonder sporen naar te letten. Ik denk dat ik net verder nog wat hoef te zeggen. Daar rond dat te volgen. Nog even. Het water in Friesland, daar hebben we geen antwoord op gekregen in het boek.